Welkom bij een nieuwe F1 2021 Track Guide video. In deze video ga ik uitleggen hoe je sneller kan rijden op Silverstone en laten we meteen beginnen. Voor bocht 1 wil je de baan zo groot mogelijk maken voor jezelf, dus daarom gaan we helemaal over de curb links rijden. Op deze manier hoef je minder in te sturen en als je minder instuurt, dan betekent dat dat je minder snelheid verliest en dat is het doel voor bocht 1. Probeer de eerste bocht zoveel mogelijk af te snijden, want daardoor win je toch weer wat tijd. Bij het uitkomen van de bocht probeer je de lijn daarna zo kort mogelijk te houden en komen we aan bij bocht 3. Hier beginnen we met remmen wanneer de curb links begint. Dit is ook weer een bocht waar trailbraking enorm belangrijk is. En weet je niet wat trailbraking is? Check dan de link rechtsboven op je scherm, want daar vertel ik meer over trailbraking, wat het is, hoe je het doet en waarom het sneller is. Dan schakelen we terug naar de derde versnelling, raken we weer de apex goed en shortshiften we naar de vierde versnelling. De volgende bocht naar links komt er alweer snel aan, dus je probeert zo snel mogelijk naar de rechterkant van de baan te gaan om zo goed mogelijk uit te komen voor bocht 4. Bij bocht 4 probeer je een late apex te pakken, want je hebt daarna een lang rechtstuk. Dus je wil al je snelheid meenemen bij het uitkomen van de bocht en zoveel mogelijk snelheid meenemen naar het lange rechte stuk. Bij het uitkomen van bocht 4 kan je ook over de curb rijden. Deze heeft in tegenstelling tot de meeste curbs in F1 2021 veel grip en kan je zonder problemen op accelereren. Je hebt nog een klein knikje die eraan komt en deze probeer je ook weer zoveel mogelijk af te snijden en in een rechte lijn te rijden om weer zo min mogelijk snelheid te verliezen. Op dit rechte stuk heb je DRS, dus zet deze zo snel mogelijk aan en dan komen we nu af op bocht 6. Ook hier maken we de baan weer zo groot mogelijk voor onszelf en gaan we rechts over de curb rijden. Je kan voor deze bocht zo bizar laat remmen. We remmen pas na het 50 meter bord en ook voor deze bocht pak je een late apex. Wij pakken de apex hier helemaal niet. Idealiter wil je met je linkerwiel over de curb gaan om de bocht zo goed mogelijk af te snijden. Daarna weer zo vroeg mogelijk op je gas gaan en wat je hier wil doen, wat ik helaas niet doe, is om weer een klein beetje naar links te gaan op dit korte rechte stuk. Om de volgende bocht voor jezelf weer zo ruim mogelijk te maken. Dus een klein beetje naar links op dit rechte stuk en dan komen we aan bij Lovefield. Misschien wel de bocht in de Formule 1 kalender met de meeste lijnen die je kan gaan rijden. Zelf vind ik het fijn om met een hoge snelheid aan te komen, insturen en dan iets af te remmen. Terugschakelen naar de tweede of derde versnelling en jezelf dan echt te slingshotten op het rechte stuk. Zo vroeg mogelijk op je gas gaan, want vanaf hier is het tot en met maggots vol gas. Als je hier dus eigenlijk veel snelheid mee kan nemen, uit de bocht win je daar zoveel tijd mee. Uitkomen van de bocht shortshiften we ook naar de vierde versnelling en bij het uitkomen van de bocht gebruiken we weer de hele baan. En we shortshiften naar de vierde versnelling, want dat geeft iets meer stabiliteit met op het gas gaan. Vanaf nu is het dus eigenlijk een lange tijd vol gas. We hebben dit kleine knikje nog en deze proberen we ook weer zoveel mogelijk af te snijden. En dan gaan we ons nu voorbereiden op kops, die ik enorm lastig vind in F1 2021. Je moet precies op tijd en goed insturen. Wil je deze bocht vol gas nemen, moet je liften of glijdt de achterkant weg. Dan heb je te laat ingestuurd en is je ronde voorbij. Voordat je instuurt ga je weer helemaal links over de curb rijden om de baan weer zo ruim mogelijk te maken. Zodat je minder scherp hoeft in te sturen voor de bocht. We sturen een milliseconde na het 50 meter bordje in. En zoals je gaat zien kan deze bocht vol gas. We nemen kops nu perfect en gaan af op de gaafste bochtencombinatie in de Formule 1, maggots, Beckett's en Chapel. Voor de eerste bocht zie je weer dat we zoveel mogelijk naar links zitten op de curb. Let wel op dat je niet het rode broodje raakt, want anders kan je loskomen van de grond, waar ik helaas alles over weet. Dan voor de volgende bocht naar rechts wil je zoveel mogelijk de curb pakken en na de curb nog een klein beetje naar rechts sturen, zodat je de volgende bocht naar links weer wat ruimer voor jezelf maakt. Dan vol commitment insturen naar links, lichtjes remmen en terugschakelen naar de zevende versnelling. Je wil hier verder naar links zitten dan dat ik nu zit. En als je deze bocht goed neemt, ga je echt vol over de curb. En dan voor de laatste bocht naar rechts rem je nog een keer lichtjes. Schakel je terug naar de zesde versnelling. Probeer je weer aan de binnenkant zoveel mogelijk curb te pakken. Zonder over de rode broodjes te gaan, want dan spin je waarschijnlijk. En gaan we weer zo vroeg mogelijk op onze gas. Want ook hierna heb je weer een lang rechtstuk. Wij gaan hier zelfs over het gras, maar liften is geen optie. Dus we houden onze voet op het gaspedaal en hebben nu weer even een moment om uit te rusten op dit rechte stuk. Ook op dit rechte stuk heb je DRS, dus deze zet je weer zo snel mogelijk aan. En gaan we ons voorbereiden op stow. Bij stow wil je lichtjes remmen, iets nadat de curb links begint. Wij schakelen terug naar de zesde versnelling en nemen in deze ronde iets te veel snelheid mee door de bocht. Hierdoor moeten we lang wachten voordat we weer op ons gas kunnen gaan. Je wil hier halverwege de bocht echt aan de binnenkant van de bocht zitten, want als je dat doet, kan je vol op je gas gaan als je halverwege de bocht zit. Wij zitten nu iets te wijd, dus moeten even wachten en verliezen daardoor wat tijd. We komen wel precies goed uit en dan moeten we nog een paar bochten door, maar deze zijn niet zo makkelijk.
Door de chicane die er nu aankomt remmen we wanneer de curb rechts begint. Ook hier remmen we weer op de curb, want deze heeft op Silverstone veel grip. Dan ook voor deze bocht is trailbraking weer enorm belangrijk en schakelen we terug tot de derde versnelling. Deze linkerbocht kan je sneller doorheen, maar je offert deze bewust op voor de bocht naar rechts die er nu aankomt. Want na de volgende bocht is het een rechtstuk tot de finish, dus je wil weer zoveel mogelijk snelheid meenemen. Wanneer we de apex raken in deze rechter schakelen we op naar de vierde versnelling, want je wil hierna zo snel mogelijk weer op je gas gaan. En als je shortshift kan je met iets meer balans in de auto op je gas gaan. Vanaf nu is het een sprint naar de finish en hebben we een rondje op Silverstone gereden. Heeft deze track guide jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je dat nog niet hebt gedaan voor meer F1 2021 video's. Bedankt voor het kijken.